Den 92. Al 92 jaar loopt die rode lijn door mijn stad en door mijn dagen. Tussen Schaarbeek en Ukkel kunt je soms een heel mensenleven zien passeren. Als je goed kijkt en als je het je goed herinnert. Allemaal zo snel. Ik ben 7 en zit hoog op het klimrek. Ik kijk naar de jongens die aan het shotten zijn. Hun donkerblauwe schooluniformen. Jules stond goed met donkerblauw. Het paste bij zijn ogen. Ik wil nog beter zien, een beetje dichterbij misschien. En dan patat, met geschaafde knieën in de kiezels. Groot verdriet was dat. Ik moest toen het verschil tussen groot en klein verdriet nog leren. Ik ben 13 en alles verandert. Ik wil geen vlechten meer. Ik maak mijn lippen stiekem rood met ons maar lipstift. Ik zie Jules iedere morgen voorbij lopen. Hij laat een takje ratelen. Tak, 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 tak. Langs de hekken van de speelplaats. Alsof hij wil zeggen, kom eruit, kom bij mij. De lijnen worden verder uitgezet. Tussen Schaarbeek en Ukkel loop ik ineens niet meer alleen. We zijn met 2. In de etalages wijzen we aan wat we mooi vinden, wat we willen, waar we van dromen. Wij kunnen alles worden. Hij volgt met zijn wijsvinger de vertakkingen van de levenslijn in mijn hand. Ik zie een groot, mooi kantoorgebouw voor u, met iedere ochtend verse koffie. Ik zie onze kinderen in de tuin lopen. Ik zie hoe het avond wordt. De lichten op straat gaan aan. De lichten in zijn ogen gingen stilletjes uit. Ik zie verjaardagstaarten. Het zijn er veel, wel 100, vol kaarsjes. 92. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, que ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, une part de bonheur, dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens dans moi mon